pas ik wel. Die zal bara kira se met dat aan. En die zit top. Ze aan haar die dag zo in zo spel gekomen. Mas okay. Super kan. Ik zit top as aan haar so hospital gekomen, maar ik kan doen tijd top nog kry nie. Kapay, wat sa pay ang kato? En die kopieën wat die most testable is, sê ba. Asa? Ja. Maar die was de eerste kopieën op haar toen ze daar gekomen met persoon drinken. Iets zit er nog onthouster nog voor mij nog. Maar zit er manier ga ik. Ze deed dag ik zo bij en als het tijd was zo met kijken laag, ze praten, maar ze ba, "Meu praten, is stout, ze moet slapen." Maar als ik maar raak misschien nou, ik zeg maar raak. Dat am zo nee, ze hebben ik zeg raak, maar zat nog maar na met woordje, maar slaap niet altijd slapen. Maar die, zo is la baan van gezet. Sa eerste top, niet wel liggen als nou. Als was het ontstaan gewisseld. Ik ben heel baas, ik heb het niet. Die kan spelen. Die kan wijs licht spelen. Oh, asa? Ja, moet ik nog kan zeggen. So die rumah kan look, but even van negative rumah van mij van haar met familie. Kasi hari mga stier in dat ook was ook my kasi habis in dat gestaan die my vrienden kasi my vrienden en my vrienden my kasi habis. Kasi was ja nou moet ik maar nog afstaan kos by. Dis rumah reality.